Goedenavond. Ik ga een lang gedicht voorlezen uit mijn nieuwste bundel, Hoe ik een bos begon in mijn badkamer. En voor die bundel ben ik op zoek gegaan naar wat we natuur noemen in Nederland. Dat is niet zoveel. Of tenminste, we noemen heel veel natuur, maar er is eigenlijk niet zoveel natuur. Daar kwam ik achter. Maar sinds 2004 is er wel de monitor ontsnippering. En die heeft als doel om verschillende natuurgebieden met elkaar te verbinden middels zogenaamde ecoducten of natuurbruggen. Dus ik dacht, als ik natuur wil zoeken, moet ik beginnen op een ecoduct. De meeste ecoducten zijn voor mensen eigenlijk niet toegankelijk, maar je kan er wel stiekem opkomen. Als je tips wil, kan ik die na afloop verschaffen. Het gedicht heet Notities bij Natuurbrug Zandpoort. Ik, enzovoort, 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 jaag op de wetten van eco. Bij opgeborgen zon, zo snel mogelijk proostend op de uitgang van het bos. Het begin van de natuur, ontboden door monitor ontsnippering. Artikel 1, routeplanners. Leid natuur om gevallen bomen, vlij over zijde, een even groen dat altijd groen bedoelt. Een golfbaan flikkert in de duinen. Cross, steek, ambities in decoratief textiel. Kant moet iets voorstellen en herhalen op de country club, waar we opgroeien in figuratieve buitenactiviteiten en seizoensdieren op de ramen schilderen. Artikel 2. Ontsnippering. Volg plagende damherten door een waterleiding. Duin dat beschermd wordt, duin dat al lang niet meer beschermt. Rol van hol naar hol via uitkijkpunten over fairways. Op duinen die zuiveren, op duinen in omheining. Artikel 3. Vereniging. Kom in aanraking met de natuur. Draag waterdichte schoenen. Steun de natuur of kijk hier naar de bijzondere voordelen voor leden. De natuur is sluw en schuw en dikwijls schattig. De natuur is geen bromfietser. Controleer elkaar op teken, eet ze op. Artikel 4. Verspreiding. Sierplanten horen niet eetbaar te zijn. Kleine aansporing tot profielzonen. Speel zelf voor natuurbrug. Smokkel duinen en woonwijken binnen. Bambi was illegaal, maar altijd al uitgezet en nu een rage. Een gazon is een verlengstuk van een huis of kantoor voor dieren. De natuur heeft geen achtertuin. Zelfs damherten struikelen hier over damherten. Daarom zwijgt de brug. Voorlopig. Artikel 5. Omsluiting. Het laatste hek mag niet dicht, want de natuur is geen circushek. Dit is geen hertenkamp. Dit is een natuurgebied met buitensporig veel herten. In een omsloten gebied ben ik juridisch gezien ook een huisdier van de staat. Artikel 6. Leefgebieden. Alles lost op in een leeflaag van 50 centimeter. De brug is nu open voor rugstreeppadden, wezels, hermelijnen, hazelwormen, recreatieve zandloopkevers, nauwe korfslakken, allerlei vlindersoorten. Tussen zone A, ecologisch, en B, recreatief, liggen C, duintjes. Over de natuurbrug loopt schrikdraad, 2,40 meter ingegraven tegen gulzige damherten die niet mogen oversteken. Damherten gaan te weinig dood en eten te veel. Damherten zijn een gevaar voor de natuur. De natuur is geen damhert. Als laatste, het laatste gedicht van de bundel. Het inklinken van mijn ouders. Een GFT-blaadje geeft tips over duurzaamheid. Ik veeg er de klikjes in.
Achter de moestuin klinkt de composthoop in hetzelfde tempo als mijn vertraagde ouders, die elke keer dat ik hen zie iets zijn gekrompen. Zodra ze slapen, kras ik hun uiteinden in het ledikant. Groente, fruit, tuin, afval dat we over de asperges scheppen. Compost van jaren geleden zakt weg en het bed moet binnenkort ook naar beneden. Mijn moeder strooit kattenbrokjes voor een egel van vroeger. Zodra ze slaapt, hark ik onze herinneringen bijeen. Mijn schaaltjes honing voor kabouters. De briefjes die mijn vader achterliet onder de bomen.